Dames en heren, hier zijn mijn kerk met ons op jullie bye-bye, dankie zeggen. Mijn naam is Mario Plauson en ons op jullie dankie zeggen. We zijn zo lekker om samen met jullie te kijken. Hier zo op linkerkant is Kobus Gijs. Mijn rechterhand. Jullie is allemaal onze genie aan. En dan zien jullie hopelijk volgende jaar. Cheers! Doe pakkie draaien, loop in dwars.